Ja. Yes, yes. Hier zijn we weer. Klasse. We bespreken hier alles wat met onderwijs te maken is en wat hierbij komt kijken. Welkom, lieve luisteraars. Mijn naam is Ben Kremers. En mijn homie is er weer, Marvin Leter. Yo. En Dominique Warmerdam is er ook. Ja. Fijn dat je er bent. Lukt het Marvin of niet? Ik probeer het volumeknop te fixen. Ik hoor je heel slecht in mijn kop. Hoor je me nu beter? Volgens mij wel. Ja? Ja. Oké, goed zo. Dominique, wat fijn dat je er bent. Ja, leuk dat ik er mag tof zijn. Ja, leuk vanuit mijn sluis, hè? Ja. Hey, jij, thuiswedstrijd. Ja, nou, een thuiswedstrijd inderdaad, ja. Jij bent spreker over mentale gezondheid. Jij hebt iets heel moois opgericht. Daar mag je dadelijk wat meer over vertellen. Psychologie in het onderwijs natuurlijk. En je bent oud-docent Nederlands. En een ondernemend gedrag. Ja, ja, dat zie ik ook bestaan. Wat is ondernemend gedrag? Ja, het is een keuzemodule die je had bij MBO niveau 2, waar ik les gaf. En dat was ondernemend gedrag. En dan leerden studenten over gewoon werkhouding, maar ook over hun talenten. En, tof. Ja, wel heel leuk. Ja, tof. En jij hebt ook een missie, of onze missie is het, een mentale of een mentaal gezonde generatie in een wereld vol uitdagingen. Ja, klopt. Ja. Maar daar komen we zo op terug. Ja. Want we gaan eerst even, dat is even tijd geleden, we gaan even This or That spelen. Dan ga ik je gewoon wat dingetjes voorleggen en dan mag jij gewoon zeggen This or That. Mijn Engels is niet zo goed hoor. Dus mag... Nee, we doen dit in het Nederlands hoor. dit is het enige Engels dat hier voorbij komt. Mijn Engels is very goed. Ja, very goed. Ik vind this al heel moeilijk. Ja. Ik had er straks uitgelachen over hoe ik dat uitgesproken heb. This or that. Yeah. Yeah. This or that. This or that. Beetje op z'n Rotterdams. Hey, wijn of bier? Bier. Bier, ja? Ja. Ik vind het lastig. Ik ben toch een beetje een hockeymeisje. Dan heb ik nog geleerd om bier te drinken. Ja, nou, ik drink sowieso nu weinig alcohol. Nu, het klinkt alsof ik een alcoholprobleem had. Maar ja, oké, ik moet kiezen. Ja. Ik ga toch voor wijn. Voor wijn, oké. Droog of... Nee, dat is niet waar. Droog of zoete. Nee, winter of zomer? Zomer. De zomer. Ben jij liever een bestuurder of ben je liever een bijrijder? Liever een bestuurder. Een bestuurder. Nou, in het leven ben ik liever een bestuurder, maar in de auto ben ik liever een bijrijder. Dan ben je een Videoland of Netflix? Videoland. Curry of ketchup? Curry. Gaat het mooi? Ja, echt. Curry. Dit is een mooie. Praten of luisteren? Ik moet eerlijk zijn, praten. Praten. Maar je moet ook heel veel luisteren in de praktijk. Familie of vrienden? Familie. Familie. Foto of video? Foto. En ben je lieve moeder of ben je lieve directeur? Lieve moeder. Lieve moeder. Ja, wat mag ik vragen wat voor moeder jij bent? Hoe zou je jezelf omschrijven? Ik ben wel een moeder waarvan ik een beetje bang was dat ik het... Ja, gewoon eigenlijk ouders waar... Ik had altijd een beetje een hekel aan ouders. En dat klinkt ook een beetje raar, omdat gewoon, ja, er is niet één type ouder, maar... Ik heb veel gecoacht, vroeger ook in de sport. En dan vond ik altijd ouders langs de kant. En dacht ik altijd, ja, ouders kijken nooit objectief naar hun eigen kind. En dat vond ik echt heel irritant. Maar ik ben ook wel gewoon zo'n ouder die de eigen kind echt fantastisch vindt. Ze is 8 maanden en ik hoop dat dit nog af gaat nemen. Dat ik tegen de tijd dat het nodig is, dat ik ook gewoon objectief naar de kijk. En een beetje begrens en advies meegeef. Ja. Maar gewoon, ik denk vrolijk en ik geniet er gewoon echt van om met haar te spelen. Ja, mooi. Ja. Heb je naast je werk voldoende tijd voor haar of is dat soms lastig te combineren? Het is lastig te combineren, maar ik vind dat ik er genoeg tijd voor heb. Ja. Tof. Ja, Marv, kijk jij wel eens objectief naar je dochter? Nee. Nee? Oké, waarom niet? Mijn dochter is toch? Ja. Ik vind haar gewoon de shit. Dus ja? Objectief naar de zitten kijken, toch? Oh, ik doe dat wel soms, man. Ja? Ja. Ja. En dan heb ik het meer met mijn zoontje dan met mijn dochter, moet ik eerlijk zijn. Maar dat je niet dat je objectief kijkt, dat is altijd zo. Vaders kijken naar jongens altijd objectiever en mijn meisjes die kunnen ineens alles maken volgens mij. Ja, nou, misschien wel. Dat zit misschien, ja, daar zit een kern van waarheid in, denk ik. Maar als bijvoorbeeld Sef dan moet hockeyen, dan ik ben ook coach dan. En ik doe dat samen met een andere vader, zeg maar. En dan doet hij vaak de coaching. Dat zeg ik wel genoeg. Ik doe de wissels dan, want ik ben iets te fanatiek daarin. En ik heb vroeger altijd op een hoog niveau ook gevoetbald en dan... Ja, zit dat er gewoon in? Het zit een soort van dat fanatiek erin. Als je dan die bal niet hebt, kom op man. Ze gaan ervoor en dergelijke. Dus, maar dat even te zeggen. Jij zei ook, ik vroeg ook nog, praten of luisteren? Mm-hmm.
En jij zei? Praten. Ja, ik wilde vroeger, ik heb psychologie gestudeerd en toen dacht ik, ja, ik wil wel psycholoog worden, maar ik hou veel te veel van praten om psycholoog te worden. Dus ik had echt zo'n idee, ja, dat kan ik niet, want dan moet ik de hele tijd luisteren en geen adviezen geven. Ja, ik denk dat het heel goed is om naar mensen te luisteren en ik wil niet zeggen dat ik niet luister, maar ik heb soms wel gewoon zo'n innerlijk vuurtje of zo met dingen die ik gewoon graag wil vertellen. Dus ja, ja dat zit er gewoon in. Dat zit er gewoon in. Maar jij bent ook meer een prater dan een luisteren, toch, Mor? Ja. Nou. Ik kan ook al heel goed reizen, toch? Daar niet van. Ja. Ja, ik moet zeggen dat ik zelf ook meer een prater ben dan een luisteren. Maar ja, soms heb ik ook wel als iemand dan aan het vertellen is van, oké, ja, ik weet wat je wil gaan zeggen, kom tot de boodschap, schiet op, weet je, dan... Nee, dat heb ik niet. Nee, jij wacht geduldig af? Ja, vooral als je full of shit bent. Ja. Weet je, dan moet je een keer, je moet een keer opletten. Maar als iemand full of shit is, dan luister ik heel goed. En denk van, oké, je full of shit. En praat door. Ja, praat alsjeblieft door. Ik kap dat dan echt af. Van, nee. Ja, oké, je bedoelt dat je dit... dat bedoel ik. Ik zeg, nou, fijn, ik weet het nu. Ja, ja, echt? Ja, ik ben echt ammo aan het zoeken. Ammo. En dan ga ik praten. En dan maak je wijs op je contradicties. Ah. Oké. Dus ik kan het wel bij. Dan was ik enthousiast, dan wil ik wel gewoon heel veel praten. Ja. Nou, je lult sowieso heel veel. Ja. Maar is dat niet ook een beetje inherent aan ook wel in het onderwijs? Dat zou kunnen. Maar ik heb ook collega's die liever luisteren. Ja. Die leggen een oor te luisteren, zeg maar. Maar ik ben wel we allebei wel een prater, inderdaad. Ja. Echt, ja. Maar we gaan verder. Ja. Hey, jij hebt onze missie. Jij hebt een missie. Een mentaal gezonde generatie in een wereld vol uitdagingen. Klopt. Waarom? Nou, omdat ik altijd, niet altijd, maar ik heb ergens het gevoel, en dat was nog voordat ik begon met psychologie in het onderwijs, dat je iets niet leert wat je wel nodig hebt om je staande te houden in de maatschappij. En dat gaat echt over voor jezelf zorgen, maar ook wel, vooral daarover, maar het gaat ook wel hoe gaan we met elkaar om en hoe doen we dat op een leuke manier. En ik heb het er is gewoon veel aan de hand en misschien is er altijd veel aan de hand, dat is natuurlijk zo'n discussiepunt. Mm-hmm. Maar er is een oorlog, er is een klimaatprobleem, je ziet toch dat er veel polarisatie in de samenleving is, je ziet dat veel mensen burn-outs hebben. Dus ik denk dat we die uitdagingen niet kunnen voorkomen, die gaan er gewoon zijn en die gaan er blijven. Dus dan is het wel fijn als we onze jongeren dingen, tools mee kunnen geven of in ieder geval een systeem kunnen bieden of een context waarin ze mentaal gezond kunnen zijn. Ja, en toen, wat heb jij toen bedacht? Ja, toen heb ik dus bedacht om psychologielessen te gaan geven op middelbare scholen. Om kennis over je gedachten, over je emoties, over je gedrag. Dus echt wel zelfkennis. Maar ook kennis over wat stress is, wat het met je lichaam doet. Dat soort dingen. Hoe ga je om met tegenslagen? Wat zijn copingstijlen? Welke heb jij? Etcetera. Ik dacht, ik leerde dat zelf bij mijn studie psychologie. En toen dacht ik, waarom leer je dat alleen aan toekomend psychologen? Zou dat niet gewoon basiskennis moeten zijn voor alle leerlingen? Ja. Voor alle jongeren eigenlijk. En ja, ik word me wel eens verweten dat ik het op het bordje van de school leg. Mm-hmm. Maar ik zie onderwijs wel echt als de plek die iedereen toegang geeft tot hetzelfde. Ja. En als je het daarbuiten doet, dan heb je toch ook te maken met kansongelijkheid. Ik vind het gewoon belangrijk dat dat in de school plaatsvindt. Ja, mooi. Ja. Heel tof. Maar wat vind jij daarvan, psychologie in het onderwijs? Ja, het stelt echt lastige vragen natuurlijk. Dat is een hele brede vraag. Ja, echt zo. Ja, nice. Ja, want ik ben er niet bekend mee. Ik denk wel dat... Dat is een man, jongen. Ja, maar ik ga toelichting geven om de vraag te verduidelijken. Ja, nee, wacht even. Dat is een mooie open vraag. Dat vind ik juist wel tof. Ja, maar ik zomaar niet ergens in. Dus. Het maakt niet uit. Denk jij er even over. Nou, als iemand die vraag aan mij zou stellen, dan denk ik van, als ik op de middel, had ik maar zulke lessen gekregen. Ja. Dat is wat ik denk. Als ik me nu verplaats in mezelf toen ik 15, 16 jaar was, had ik maar zulke lessen gekregen. Maar dat vind ik heel mooi, dat je zo denkt. Want je zit ook in een onderwijsstructuur. En wat ik merk is dat mensen buiten het onderwijs, die denken, ja, dit had ik willen krijgen, dat had ik nodig gehad, het was vet geweest. Mm-hmm. En mensen in het onderwijs, en nu chargeer ik heel erg, die zien zeg maar hoe het eruit ziet, hoe vol het al zit. Ja. En die denken dan, ja, dat kan niet, zeg maar. Precies. Ja, klopt. En dan krijg je vaak... Ja. Ja, Marvin, we zijn weer bij jou.
Want jij vergelijkt het weer met toen jij jong was, maar jij... Maar dit is mijn vergelijking. Jij mag het anders doen. Ik zit nu in te denken van, ik zou het niet nodig hebben. Ik had toen hele andere dingen, denk ik, nodig toen de tijd. Snap je? Nou, dat is toch mooi. Wat had jij nodig? Een wapen. Ja, een wapen en een kogelvrije vest. Nee. Grapje. Toevallig hebben wij een stelling gedeeld op Instagram. En dat ging over, hoe rijdde die stelling ook alweer? De biculturele jongeren die praten op een bepaalde manier onderling. En of die taal... of die taal wel op de werkcultuur, schoolcultuur thuis houdt. Dat was eigenlijk de strekking van de stelling. En verschillende mensen reageerden op een bepaalde manier erop. En we hebben heel veel mooie reacties gekregen. En heel veel mensen die vinden dat het niet thuis hoort op een werkcultuur, maar dat je wel de jongeren moet erkennen in hoe ze zijn. En sommige mensen vinden het geen probleem en dat je daarmee moet leren omgaan. En dat je de kinderen juist moet leren switchen, zeg maar. Van wanneer ze het wel en niet moeten toepassen. En daarin besefte ik toen de tijd dat ik toen de tijd me niet erkend voelde. Mm. En een stukje erkenning, een stukje herkenning had ik toen de tijd nodig om niet in de weerstand te schieten, wat ik heel lang heb gedaan toen de tijd, vanaf mijn 17e, dat ik totaal niet met de burgercultuur mee wilde gaan. En me overal, ook door mijn afkomst natuurlijk en waar ik vandaan kom, dat ik dacht van ik hoor hier helemaal niet thuis, fuck jullie allemaal. Mm. En ik heb wel gewoon mijn studie gevolgd en ik heb wel gewoon mijn dingetjes gedaan, maar het was het disclose dat ik totaal niet in het onderwijs wilde stappen, omdat ik gewoon echt dacht van ik voel me hier helemaal niet thuis. Dus ik weet niet of dat hoort in psychologie of dat het... Dat een stukje identificering gewoon toen de tijd nodig was. Want dat was heel weinig toen ik zelf op de middelbare school zat en mijn studie volgde toen de tijd. Dus nou, daar kun je antwoord op geven. Ja. Nou, ik vind het mooi wat je zegt. Kijk, het is psychologisch ook heel breed. Ik zie het als, het is een studie van gedrag en daar valt ongeveer alles onder. Maar waar jij over praat gaat ook over zelfbeeld en identiteit. Ja, precies, ja. En wij hebben dat juist als onderwerp binnen psychologie. En misschien is het niet alleen maar zo, je moet ook kijken van wat past waar. En je wilt leerlingen iets leren. Ik wil graag het gesprek hierover gaan voeren. Ja. Nou, misschien is dat soms ook wel te veel gevraagd. Het gaat ook over hoe doe je het als de docenten naar je leerlingen toe. En je kunt ook die docenten meer vertellen. Bijvoorbeeld, we hadden het laatst over identiteit. En ook als je meerdere identiteiten zeg maar, hebt, dan ga je dus meer... Als je voelt dat een stuk van jou niet ergens gewenst is, dan ga je je daar meer mee identificeren, zeg maar. Ja. En dat soort... Kennis is juist, in mijn beleving, psychologie, wat dus ook bij bij docenten moet komen, zodat je juist kan erkennen en dat iedereen juist zichzelf kan zijn. Ja, precies. Het is gewoon... Ja, het is lastig toch, ja. Nou ja, vooral op die fase ben je natuurlijk zoekend, hè, naar je eigen identiteit. En ik denk dat je met een stukje psychologie, of hoe je brein werkt en dat soort dingetjes, daar kan je best wel kinderen wat mee meegeven, toch? Ja, nou, en ik denk vooral, dus dat je het er juist over zou moeten hebben, dat het niet zo raar is als je die zoektocht hebt. En dat eigenlijk tot je 25ste je identiteit nog in ontwikkeling is en daarna waarschijnlijk ook nog. Maar dat je ook soms moet leren door bepaalde dingen te doen die wel passen, die niet passen. En ja, soms ligt de druk zo groot bij jongeren van dat je het al helemaal moet weten. Dus ik denk juist soms ook een beetje milder maken en het normaal maken dat het een zoektocht is. En dat je dan juist wel docenten een beetje tools geeft van hoe herken je jongeren. En dan is het dus juist belangrijk, ook bij de identiteitsvorming, dat je dus hun gehele identiteit ziet. Dus dat je niet een stukje van de jongeren ziet, maar dat je al die elementen probeert te zien. Nou, dat soort gesprekken vind ik dus psychologie in het onderwijs. Ja. Dat is heel waardevol. Tenminste, dat vind ik. Ja. En ik verplaats nu dan in eerste instantie op mezelf, toen ik vroeger die leeftijd had, zeg maar. Maar als ik nu denk aan de generatie waar wij nu les aan geven, op een VMBO-school, zeg maar. Ik denk dat het ook heel waardevol. Ik denk dat heel veel kinderen ook hiermee struggelen, zeg maar. Mm-hmm. En dan zou dit soort dingen er goed op aansluiten. Ik denk dat ook, en je moet ook niet vergeten, dat het soms wel nieuw is. Of dat het ook inderdaad bij bepaalde culturen minder gebruikelijk is. Of dat je dus ook wel op weerstand gaat stuiten als je dit gaat bespreken. En ik denk dat je daar juist doorheen moet werken. Omdat dat juist wel interessant is. Waar komt de weerstand vandaan? En dat levert mooie gesprekken op. En dan zie ik ook wel dat op alle niveaus en ook verschillende culturen helpend is. Ja, zeker. En hoe stel dat je zo'n les geeft, hoe ziet voor onze beeldvorming, hoe ziet zo'n les eruit? Ja, dat is ook een brede vraag, omdat we nu inmiddels wel een breed aanbod hebben. Maar wat we bijvoorbeeld doen, is dat we een mental reeks hebben gemaakt, waarbij we verschillende psychologische onderwerpen
samen aanbieden. Ja. Want je merkte dat heel veel scholen zeiden van ja, wij willen iets met motivatie, wij willen iets met omgaan met tegenslagen, wij willen iets met stress, wij willen iets met verbinding. Maar al die onderwerpen die raken natuurlijk aan elkaar, net zoals zelfbeeld en identiteit raakt aan stress of aan groepsgedrag. Of, dus nou, we hebben dan zo'n reeks en dan worden die thema's besproken en, dus dan kom je, en dat doen we dan samen met een mentor. Maar wij werken dus met toegepast psychologen en psychologen, veel jonge psychologen. En die komen dan die les geven, dus dan wordt de mentor ontlast. Maar we hebben die mentor wel heel hard nodig in het meedoen, dus niet helemaal ontlast in het moment. En dan gaan we een klein stukje theorie, zodat ze wel snappen, een beetje de psychologische theorie, maar gaat het juist echt om de vaardigheden en de gesprekken erover en ervaringsoefeningen en... Ja, uitwisselen met elkaar, dat vind ik het allermooiste. Ja, en dat doe je dat dan meerdere? Doe jij dat alleen of zijn er meer collega's om je heen die... Ik doe het eigenlijk niet meer zo heel erg vaak zelf. Dat wil ik wel weer doen. Maar we hebben een team van 50 toegepast psychologen en psychologen. Maar die wisselen ook wel door. Dus we hebben veel jonge mensen. We kunnen ze ook nog niet heel veel betalen, omdat scholen ook weer niet heel veel per uur willen betalen. Ja. Dus dan heb je wel een doorstroom van mensen. Maar we hebben een team die dat doet. Ja. Tof. Ja, heel tof. Ik ben ook wel nieuwsgierig of een docent dat in de toekomst ook zelf kan. Ik vroeg aan Dominique, jij vertelde over dat jij collega's en jij dat die dan de les geven. En ik vroeg aan jou, zou de mentor dat eventueel ook kunnen? Ja, nou, en ik denk dat kan. En het is echt een vraagstuk, hè. Wil je dat de psychologen dit doen? Ik denk dat wat er nodig is, dat je niet genoeg... psychologen beschikbaar hebt om dat op die manier te doen. Misschien wel toegepast psychologen, maar ik denk dat er echt wel mentoren zijn die dit kunnen. Maar je moet niet alle mentoren dit laten doen. Daar ben ik wel achter gekomen. Ja. Dus als je het zelf spannend vindt om over emoties te praten, of als je merkt dat iemand iets voelt dat je denkt, dan zie ik niet zo zitten. Dan zie je het inderdaad niet zitten. Nee. Dat snap ik. Mar, zou jij het kunnen? Praten over psychologie, gevoelens en dergelijke? Over gevoelens praten zeker weten wel. Ja? Ja. Maar dat doen we toch al bijna elke dag. Ja. Ja, maar om, als het gaat specifiek over psychologie, weet ik niet of ik de gewezen persoon daarvoor ben. Ja, ik denk dat je er wel wat kennis extra voor nodig hebt. Precies. En misschien ook weten, wat zijn dan de grenzen, wat doe je wel, wat doe je niet. Ja. Want je wil natuurlijk ook niet, wat je nu ook ziet, is dat dan heeft een docent heeft een cursus gevolgd en dan heeft een burn-out gehad. En die gaat dan allemaal kinderen vertellen van, misschien heb je wel een burn-out. Ja, of dat. Dan, misschien die een autist. Ja, dat wil je ook niet. Kom thuis, met docent noemen een autist. Dus er is wel een gevaar dat je zegt van, als we het allemaal docenten laten doen en we hebben daar niet een soort van opleiding voor, dan krijg je een soort van amateurpsycholoog hoor je dan. Ja, en dat heb je al zoveel in de samenleving. Dus misschien moeten we dat niet doen. En docenten hebben daar een handje van, hè? Ja. Maar als je gewoon zorgt voor opleiding en dat er wel een soort selectie is en dat je van wie kan dat in je school en wie niet, dan denk ik dat het wel kan bijdragen. Ja, precies. En wie er open voor staan natuurlijk ook. Ja. Dat is ook wel mooi. En is het geschikt voor alle leerjaren, alle niveaus van basis, kader tot gymnasium of VWO? Ja, ik vind van wel. En dat merken we ook wel in de praktijk. Je hebt andere gesprekken. Ik denk dat zelfs de onderwerpen niet eens zo anders zijn of je nou in één basis of zes gymnasium zit. Alleen, er spelen ook wel andere... ik praat mezelf dan tegen dat er andere thema's spelen. Maar ik denk dat gewoon in het algemeen heeft iedereen wel last van stress of heeft tegenslagen in zijn leven, heeft wel eens motivatieproblemen. Dat zijn allemaal dingen. Ja, iedereen heeft een bepaalde manier op zoek naar identiteit of heeft een bepaald zelfbeeld. Je ziet wel bijvoorbeeld dat stress en meer prestatiedruk, dat zie je wat meer in een HAVO-VWO bovenbouw. Maar je ziet eigenlijk de andere kant van de medaille, vind ik, ook op prestatiedruk, zeg maar, eerder in een VMBO-basis. Ik leg ze nu al heel ver uit elkaar, maar dan zie je juist dat zelfbeeld van leerlingen best wel laag is, omdat ze een soort van het idee hebben dat ze niet ertoe doen in de maatschappij. Dus dat heeft wel met elkaar te maken. Ja, want we hadden het net toevallig ook, toen we naar dat heerlijke muziekje aan het luisteren waren, hadden het ook bijvoorbeeld over complimenten geven en ontvangen en dergelijke. En ik gaf als voorbeeld dat ik regelmatig complimentjes geef, maar dat het ontvangen heel lastig vinden. Mm-hmm. En kan je nog herhalen wat jij toen zei? Ja, nou dat eigenlijk een vorm van zelfcensuur is. Dus dat als je een laag zelfbeeld hebt, dan is het lastig als jij dus negatief over jezelf denkt, omdat iemand dan iets positiefs zegt, om dat op een bepaalde manier goed te ontvangen. En dat heeft verschillende oorzaken, dus dat kan komen door, dat heet ook wel cognitieve dissonantie, dat de overtuigingen die je hebt moeten eigenlijk in lijn liggen met het gedrag van jezelf en van anderen. En
dat ligt dan niet helemaal in één lijn. Iemand zegt iets positiefs, maar je gelooft het niet, dus dan ga je het een beetje naar beneden halen. Het is ook zo dat leerlingen met een lager zelfbeeld gewoon de kritiek gewoon beter opslaan. Sowieso slaat iedereen kritiek beter op, maar dan zeker. En ja, dat heb ik dus zelf ook laatst gelezen, dat het zeg maar, in zelfcensuur dat het op verschillende manieren kan. En ik herkende daar ook echt wel wat dingen van mezelf bij. Dus dat bijvoorbeeld als je een complimentje krijgt, wat ik zelf herkende, was dat je dan niet denkt van, oh, dat is fijn. Maar dan denk ik, oh, nu verwacht iedereen dit altijd van me. En dat is dan een soort van opgeschroefde lat in plaats van het compliment accepteren. En dat is een vorm van zelfcensuur. Maar het kan ook zijn, vergeleken met anderen valt het nog wel heel erg mee. Het kwam niet door mij. Zo kan je nog een aantal dingen bedenken die daar mee te maken. Ik heb het dan moeten leren. Want wat ik heel veel deed, als ik een complimentje kreeg, ging ik het soort van downgraden. Hè? Van ja, was toeval of ging per ongeluk of mazzel, maar dit ging al niet goed. Ik heb echt moeten leren, zeg maar, om gewoon dankjewel te zeggen. Dat ging niet voor mij omhoog, maar gewoon ja, dankjewel, het is fijn dat je dit zegt. Ja, en waarom vond je dat lastig? In eerste instantie, ja, omdat je, dat heeft met het zelfvertrouwen te maken ook. Hè? Hoe je jezelf ziet. En op een gegeven moment als je complimentjes gaat krijgen, ja, dan daar groei je wel van. En op een gegeven moment, ja, toen zei ook iemand tegen me van, ja, waar hou je jezelf nou niet naar beneden? Dat is nergens voor nodig, want je hebt het gewoon oprecht goed gedaan. Daarom geef ik ook je compliment. En ik van, ja, potverdikkie. Ja, en dit is al een tijd geleden hoor, maar sindsdien ben ik dat wat meer gaan waarderen. En geef ik ook zelf complimenten, maar alleen als ik het ook meen. Ik ga niet zomaar een complimentje geven, want als ik het niet... Het moet wel echt gemeend zijn. En dat voelt ook een leerling bijvoorbeeld. Ja, als je het zegt van, ah, je ziet er leuk uit hoor, joh. Of, je hebt het goed gedaan, je hebt een 6. Weet je, dat is... Dat, nee, je moet wel vanuit de juiste intenties komen en gemeend zijn, denk ik. Dat vond ik altijd wel interessant. Dat als je dus een compliment geeft voor iets waar de leerling eigenlijk helemaal niet zijn best voor heeft gedaan, dat het dan dus inderdaad sowieso averechts werkt. Dat dan denk je, ja, oh, je vond dit al goed, maar ik heb er helemaal niet mijn best voor gedaan. Dus je moet ergens wel dat... maar goed, ja, ik denk dat het is gewoon een... Ik vind zelf ook wel een weg dat je echt moet even... de tijd moet nemen om een compliment binnen te laten komen en dat je het ook gelooft en dat je er dankjewel voor zegt. Ja, precies. Marv, ben jij een beetje complimenteus? Ik geef wel graag complimenten, ja. Ja. En is dat dan ook gemeen dan? Of is dat... Nee, ik geef wel gemeen complimenten. Ja. Zeker. Ja. Ik hou er wel van, ik noem het altijd met flowers geven, toch? Ja. Dus ik geef heel graag mijn flowers. Ik denk dat je dat ook online ziet, dat ik heel snel iemand tag om te vertellen van diegene doet het goed. Dus ik hou er wel van. Ik krijg ook een raar onderbuikgevoel als je het hebt over complimenten ontvangen, want ik heb daar echt moeite mee. Ja. Ik heb daar echt moeite mee en ik, nogmaals, ik weet waar het vandaan komt en ik vind het jammer, weet je. Ik vind het echt jammer. Maar je bent je er wel van bewust, dus dat zegt natuurlijk ook iets. Ja, maar dat maakt het extra pijnlijk, hè. Als je, nu dat ik er bewust van ben, dan hoor ik het mezelf zeggen en dan ben ik, wat er nu de laatste, want het komt onder andere door jou en andere vrienden dat ze me daarop wijzen, dan ben ik het heel erg aan het vertalen naar het positieve en dan besef ik wat... hoe ik mezelf aan het saboteren ben. Dus dat maakt het extra pijn om te beseffen, ik heb dit al jaren gedaan en ik heb inderdaad een, niet een negatief zelfbeeld, maar mijn zelfbeeld klopt niet met de realiteit. Nee. Begrijp je? Ja. En dat is best wel lastig om dat te erkennen en in te zien om daarmee aan de slag te gaan. Nou, en daar ook mild in te zijn. Ja. Dus dat dat ook oké is, dat als dat ergens vandaan komt, dat het ook best lastig is om dat meteen om te draaien, een zelfbeeld. Ja. Ja, je kan niet in één keer zeggen van, nou oké, ik ga het nu accepteren en ik ben hier opeens... Nee, maar ik vond het wel, maar jij zei net ook van dat je meer dan denkt van, ja, dat komt door omstandigheden voor anderen. Maar om af en toe bewust stil te staan van, wat deed ik nou eigenlijk, waardoor het lukte. Dus dat je echt kan zien van, het was wel mijn eigen invloed. En, een stukje reflectie eigenlijk een beetje. Ja, ook op het positieve. Ja. Ja. Ja, vind ik soms ook moeilijk. Ja, dat is lastig, hè. Nou, ik vind het wel mooi. We zijn de examens aan het voorbereiden. En dan heb je ook een onderdeel waar reflectie in zit. Dus je leert het de leerling ook. Maar je hebt er zelf soms ook gewoon moeite mee. Dat gebruik ik zelf dus ook als voorbeeld. Ja, ik vind het ook soms lastig naar mijn eigen handelen te kijken. Want ik doe ook niet alles goed. Nee. Ja, dat is, ik denk dat dat super belangrijk is. Dat je dus als docent een soort mens zijn voorop stelt. En dat je ook laat zien dat je er moeite mee hebt. Ik had daar laatst, gaf ik een workshop over stress. En toen zei iemand van, ja, waarom zou ik iets aannemen van jou over stress als ik zie dat je zelf ook stress hebt? Ja, toen heb ik dat gesprek gevoerd over, het is niet zo dat als je iets weet over stress, dat je het nooit meer hebt. Nee, ja, precies. Maar er is wel een verschil tussen, oké, heb ik acute stress of wordt het chronische stress? En daar heb je invloed op. En dan heeft kennis gewoon zin. Ja. En stress hoort ook een beetje bij het leven, toch? Ja. Als je nooit stress hebt, dan, wat maak je dan voor persoon?
psychopaten. Ja, als je nooit stress hebt. Zo, ja? Nou, dat weet ik niet hoor. Of dat echt zo, of dat ik dat nu zeg. Maar ik denk als je echt nooit stress voelt, dan sta je denk ik gewoon niet zo dicht bij je gevoel. Dat zou ik zeggen. Ja. Ja. Ook geen geweten dan? Of is dat dan weer lastig? Geweten is toch iets anders dan stress? Ja, maar dat vraag ik of het dan ook, of je dan ook geen geweten hebt, zeg maar. Ik vroeg ook weer, stel weer. Wat zit dat? Morgen, ik zet je microfoon uit, pas op hoor. Nou, ik denk wel dat sommige mensen stress niet zo goed kunnen waarnemen in hun lichaam. Dus als je dat niet gewend bent, dan kan het wel zijn dat je zelf niet doorhebt dat je ergens stress van hebt. Ja. Maar dat wil niet zeggen dat je cortisol dan niet ook daadwerkelijk... Ja, dat is van de kant, toch? Maar er zijn natuurlijk wel persoonlijke verschillen. Sommige mensen die vinden dingen ook daadwerkelijk... Ja, die hebben minder stress dan anderen. Dus er zijn wel verschillen. Maar als je helemaal nooit stress hebt, dat zou vrij gevaarlijk zijn. Want als je dan op een zebrapad staat en je komt ineens een auto van links... Ja, wat ga je dan ga je niet... Ja, rustig. Ja, rustig. Ja, je moet toch naar achter stappen. Of je wilt toch, zeg maar... Dus, dat is gewoon heel gevaarlijk als je geen stress hebt. Dus ik denk dat je dat niet overleeft. Ja, inderdaad. Je kan omgaan met stress en daar beter mee leren omgaan. Dat heb ik wel geleerd uiteindelijk. Van oké, ik voel nu een stressmoment en probeer even mijn ezelbruggetjes te vinden. Maar dat dacht ik, ja, dat is echt gek. Ik kan me dat niet voorstellen. Ik heb nu al stress als aan te denken aan stress. Ja, maar stress heb je toch ook echt nodig om te overleven? Sommige momenten zou ik zeggen, nou liever niet. Als ik op vakantie ga, ik heb al... tijd, stress. Als ik in het vliegtuig zit. Zo, niet normaal. En dan heb je natuurlijk de kleine kinderen aan, voor die kinderen moet je dapper blijven. Maar ja, ondertussen knijp ik hem, jongen. En dan denk ik ook 100.000 scenario's wat er allemaal niet kan gebeuren. Ja. Uiteindelijk gaat het gelukkig even afkloppen, maar altijd goed. Maar dat is echt mijn... Ik heb het zelfs al stress als mijn dochtertje gaat op moet optreden. Dan heb ik enorm veel stress voor haar. Ja. En zij is super ontspannen. Maar ik denk dan van, oh, zo meteen vergeet je danspasjes. En oh nee, zo meteen... Nou, echt niet normaal. Ik ben gewoon echt stresskip volgens mij. Ja. Hey, deze aflevering zit er alweer op. Het gaat zo snel als je naar je zin hebt. Ja. Ja. Dominique, jij bent natuurlijk fervent podcastluister. En je luistert denk ik heel vaak naar deze podcast. Dus jij weet natuurlijk dat onze gast, die sluit de podcast natuurlijk af. En dat mag jij doen door middel van een shout-out, een verhaaltje, een leuke mop, een liedje. Een dansje kunnen ze niet zien, maar dat zou ook nog mogen. Maar jij mag deze podcast afsluiten. Dus denk er nu nog eventjes over na wat je wil gaan zeggen. Luisteraars, bedankt voor het luisteren. Het was wederom weer een heel interessant onderwerp. Blijf vooral luisteren. Dank je wel. En tot later. Ja, en ik blijf gewoon bij de missie. Iedereen die een mentaal gezonde generatie wil en daarvoor openstaat, het is nog een hele lange weg. En we hebben jullie allemaal nodig. Dus laten we het samen doen.